Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De kustwacht heeft vanochtend vroeg een boot onderschept op 3 mijl ten zuidwesten van Daeboy. De boot had 35 ongedocumenteerden aan boord. Bestond uit 27 mannen, waarvan 3 tieners en 8 vrouwen. Aan boord is ook een baal met verdovende middelen gevonden. De personen en de baal zijn aan het korps politie overgedragen voor verder onderzoek. Het gaat erom dat Curaçao goede maatregelen neemt, dat zei staatssecretaris Raymond Knops gisteren. Hij reageerde daarop op het advies van het College Financieel Toezicht aan de Rijksministerraad om een aanwijzing in te stellen. Volgens Knops is er een gesprek met de regering Ruggenaat al sinds het aantreden van die regering over de financiën van Curaçao en de moeilijke economische situatie. Volgens Knops wil Nederland helpen bij het nemen van die goede maatregelen. Hij wilde echter niet zeggen of een aanwijzing ook door hem wordt beschouwd als een goede maatregel. Staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties heeft gisteren een bezoek gebracht aan de SDKK. Daarin heeft hij vooral gekeken naar de nieuwe opvang voor ongedocumenteerden. Zoals bekend heeft Nederland daarvoor geld en kunde ter beschikking gesteld. Volgens Knops is er nu sprake van een goede detentiecapaciteit voor de ongedocumenteerden en hij noemde de samenwerking een voorbeeld van goede samenwerking binnen het Koninkrijk. Guardian Group Fatum noemt de tariefsverhoging van het CEOS niet realiseerbaar. Volgens Guardian Group geldt de eilandsregeling uit 2009 nog steeds en daarin wordt het lichtgeld en de neventarieven van het CEOS bepaald. Dat stelde Guardian Group Fatum gisteren in een persbericht. Onlangs voerde het CEOS een verhoging van het lichtgeld door van 85%. Guardian Group Fatum zegt te begrijpen dat er een tariefsverhoging is doorgevoerd, maar zegt deze niet te kunnen accepteren. Minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties Kasia Ollongren bracht gisteren tijdens haar bezoek aan Curaçao een bezoek aan verschillende wijken. Onder meer Pietermai, Scharlo, Otrobanda en Fleur de Marie werden door haar samen met ministers Zita Jezus Leitu en Marilyn Alcala-Wale bezocht. Na afloop zei Ollongren onder de indruk te zijn van de schoonheid van de wijken van Curaçao. Ze ziet nog heel veel mogelijkheden voor verdere ontwikkeling en drukte de overheid op het hart daarbij samen te werken met het bedrijfsleven. Er is geloot voor de Gold Cup 2019 en het is geen makkelijke loting voor Curaçao. De volgende wedstrijden zijn bekend. Op 17 juni tegen El Salvador in Jamaica. Op 21 juni in Houston, Amerika tegen Honduras. En op 25 juni tegen Jamaica in Los Angeles, Amerika. Aan de Gold Cup 2019 doen in totaal 12 landen mee. President Nicolás Maduro van Venezuela heeft gisteren officieel bekendgemaakt dat het Internationale Rode Kruis hulpgoederen mag leveren in zijn land. Er werd al enige tijd vanuit gegaan, maar gisteren stelde Maduro het officieel dat hij een akkoord heeft bereikt met de hulporganisatie. Het Rode Kruis zal in samenwerking met VN-agentschappen alle mogelijke hulp brengen. Tot dusver liet Maduro alleen noodhulp toe van landen als India, China, Rusland en Turkije. Dat zijn de zogenaamde bevriende landen van Venezuela. De president heeft opgeroepen om de komst van het Rode Kruis niet te politiseren. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.